Mooi. Let's go. Jongens, wat ben je aan het doen? Nou, wij hebben altijd een verrassing van Joke eigenlijk. En we hebben een nummer geschreven. 4 wil in, toen zei een huisgenoot van mij, die zei, dit maar zijn, dit maar zijn. Je bent in je café Spaltenberg in ter Westval. En de kastelein is Joke Nijnhuis. Die staat hier achter de paard. Alles gedaan gewoon heer, dus bedankt hè. Lekker, lekker, lekker. Nou Joke, en ik ga het van het filmpje, ik ga het nog 1000 keer jongens, dat mag er mooi voor. Is dat lekker spul, hè, maar heerlijk, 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 heerlijk. Ik denk, ik maak toen een vestig van, ik niet schelen, hè. Lekker, lekker, lekker. Ja, dan maak ze gewoon een carnavalshitte van en waar weet, dan zien we wat er gebeurt en ja, samen wat instutsen. Oké. Ja, want je bent geen carnavalsband, toch? Nee, maar het is alternatieve rockmuziek. Ik ben vroeger aan Amstel, maar ik ben wat milieuvriendelijk geworden. Ik dacht, ik moet maar aan de green. Heerlijk, heerlijk, heerlijk. Ja, Goede praat, hé. Wat jij wil. Ja, praat, hé. Je had een mooie stem ook. Geweldig, natuurlijk, geweldig. Dat zie je even een liedmeisje. Nou, dat is toch geweldig. We gaan een clip uitzien bij het nummer. Het nummer is klaar. Het zal aan je herletten. Eén beslokje, één beslokje. Oeh, lekker, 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 lekker. Maar ken het wel? Sinds maar de barman die zelf ik maar drinkt? Ja, dat ken. Oh, de kapper maar bijhouden. Maar dan ben ik barman die soeper te vol, maar ik neem krijgen nog. Dan ben je er, ja. Je moet net de volle soepen. Sla dan eens even niet in de oer. Maar dat snappen de deze barman, die soeper het erop. Maar deze barman die snapt dat. Dus, ja. Maar zullen we eens even luisteren naar de muziek? Zeker. Dit is een mooi, hè? De restaurant was wijzen in café Spaltenberg. Maar Joke onder bier. En dan heeft mij plezier. Wat willen jou nog meer? Mij is een man. Nee, van mijn god, ben ik nog maar even meer. Dat is een mooie man. Het bier komt uit de fles. Dat is toch echt goed bluwen. Net even schreeuwen. Net even schreeuwen. Nou, eerst maar even uitrusten. Wat vond je ervan? Geweldig, joh. Geweldig. Jazeker, geweldig. Geweldig, jazeker. Maar dan moeten we het even verzwaren dat je er dan zelf een keer inspreekt, hè? Want nu ga ik het inspreken, maar mijn... Kijk, wat ik een beetje neidig. Ja, maar je had dezelfde stem als mij, dus dat maakt er net uit. Dat maakt er net uit. Dit wordt de hit van Friesland. Hartstikke idee. Ik ben ook hier een zondag en ik word 100 miljoen ben ik hier. Maar ik heb er naar rekening, hè? Ja, zeker. Nogal. Ik ben alle dagen nog in spier. Ja? Weet je hoeveel dagen ben er dagen bij weet niet iets wat ik doe, maar ik ben in spier. Maar je denkt nog net aan pensioen? Lang na net, ik heb het al lang. Dit is mijn pensioen, ja. Dit vind je wel leuk. En we gaan mooi zetten hoor. Dit is mijn hobby. En wat is er een mooie hobby dat ik wat bedrinken kan? Daar gaat hij weer! Hey! Lekker! Hey! Wanneer is de clip te zien? Geen idee. Dan moet ik even een oor als Wanneer is de clip te zien? Wanneer is de clip klaar? Oh, dat is, ik denk, ik denk, nou, mooi. Als ik even precies van wat, ja. Nou, zo volgende week gaan we even opnemen, dus wat is volgende week? Nou, dat is het begin februari. Ja, begin februari. Ik denk in 2018. We zitten hier het al er net bij. Maar het carnaval dat weekend net. Ja, Wanneer is carnaval? carnaval is het tot 3 februari. Ja, vol carnaval, zou ik zeggen. Ja, begin februari. Een beetje te let aan, of net? Nee, hoor op, joh. Kom mij opbouwen, hè? Je mag nooit boven je eigen doen. Je mag nooit boven je eigen doen.